Dus zo zag de geboorte van E.T. eruit. Staat zijn neusje scheef? Lekker asociaal om een baby mee te nemen op zo'n lange vlucht. Je zult maar 1200 euro betaald hebben. Mensen zijn ook zo walgelijk egoïstisch. Ja, als ik dan die nare reacties lees, dan denk ik, ja, wat bezielt je nou eigenlijk? Weet je, waarom vind je het nodig om dit dan online te plaatsen? Want dat je iets vindt, ja, prima. Maar waarom vind je het ook nodig om dat dan online als reactie eronder te zetten? Zoals mijn oma altijd zei, als je niks aardigs te zeggen hebt, zeg dan lekker niks. En daar ben ik het wel mee eens, want wat schiet je er nou mee op om anderen een rotgevoel te geven? Hoeft toch helemaal niet. Ik lig echt niet wakker van dat soort reacties. Tuurlijk vind ik het bloedirritant en denk ik, hou lekker je snavel. Maar, nee, ja, 2 minuten later ben ik het ook alweer vergeten. Zijn ze geblokkeerd. Ik heb niet echt pijn gehad van de reactie. Ik werd er meer echt wel pissig van. Ik weet nog dat toen Jake een paar weken oud was, plaatste ik een foto van hem op Instagram. En toen schreef er iemand onder, is dat een tumor? Toen dacht ik echt, wow, je bent echt ziek. Als je een baby, mijn perfecte baby, hè, vergelijkt met een tumor, hoe is het? Dan is er echt wat goed mis met je. Dus daar word je meer bozig van dan dat je denkt, oh, ik voel me hier verdrietig om of zo. Je bent meer, hou lekker je mond. Oeh, wat wil ik zeggen tegen die haters? Stop de reacties lekker in je kont. Nee, ik weet het niet. Ja, zoek het lekker uit met jezelf, weet je. Ik beeld me altijd maar in dat het hele ongelukkige mensen zijn die de hele dag met de gordijnen dicht zitten, te typen en andere mensen ongelukkig proberen te maken. Ja, zoek het maar uit.